En dan is het nu weer tijd voor... Arjen's nostalgie-rubriekje. En dan denk je, Arjen's nostalgie-rubriekje, dat is lang geleden. Dat klopt. Hier even een overzicht van de vorige edities. En toen, en dit is echt waar, moest ik een fax sturen. Super gaai! Zelfs het faxapparaat had zoiets van... Hey Arjen, what the fax? Ja, ik herinner het me nog goed. En deze volgende is ook... En daarom, dames en heren, is punk volledig ingehaald door disco. Wij zetten er een punk achter. Disco Inferno. Dat was epic. En deze is ook echt een classic. Nee, beste kijkers. Wie nu nog op de trekschuit naar kantoor komt, heeft echt een slag gemist. Legendarische televisie. Maar dan is het nu. Nu, na de fax, de punk en de trekschuit, is het tijd voor de nieuwste editie van Arjen's nostalgie-rubriekje over zaken uit vervlogen tijden die doen alsof ze nog van deze tijd zijn. De Kamer van Koophandel. Die is namelijk bedacht door Napoleon en bestaat sinds 1803. Het is een soort extern bureau van de overheid, dus grotendeels betaald met belastinggeld. Door heel Nederland hebben ze allemaal hele mooie, grote gebouwen. En velen van jullie denken nu misschien... De Kamer van Koophandel, dat is toch waar je naartoe moet, naar een loket voor het oprichten van je eenmanszaakje. En dat er dan bij thuiskomst al 16 reclamefolders van niet-machines en multimap op de mat liggen. Ja, dat klopt. Dat is ook heel erg, maar er is iets veel ergers aan de hand. Kijk, de belangrijkste taak van de Kamer van Koophandel, dat is het beheer van het handelsregister. Daarin staan alle Nederlandse bedrijven verplicht ingeschreven. Op die manier kan iedereen opzoeken met wie die zaken gaat doen. En of Aukers Luxe Automobielen echt een autohandel is met opvallend goedkope Aston Martins. Of dat het een scam is van een evil puber met een talent voor websites maken. Maar, nu komt het. Als je je inschrijft in het handelsregister, wat dus verplicht is, kost dat 50 euro. Als je andere bedrijven wil checken, kost dat ook geld. En als je de gegevens van je eigen bedrijf wil opvragen... om bijvoorbeeld een bankrekening te openen, moet je daar ook weer geld voor betalen. Dus met dit winkeltje, want dat is het, een winkeltje... verdiende de Kamer van Koophandel afgelopen jaar 85,4 miljoen euro. Daarnaast kregen ze 114,8 miljoen euro van het Rijk. Dat is bij elkaar 200 miljoen euro per jaar voor het bijhouden van een simpele database. Wie is daar de systeembeheerder? Messi? Weet je, wat de... En waar hebben ze al dat geld voor nodig? Nou, dan komen we aan bij deze andere gebouwen. Zo organiseren ze bijvoorbeeld ook seminars. Dat is voor mensen die een multinational start-up willen beginnen... maar nog even zoiets hebben van, ja, ik weet het niet. En die kunnen daar dan gratis koffie gaan drinken met mensen die zoiets hebben van... ja, jeetje, krijg ik ook niet. Maar een paar seminars kosten toch geen 200 miljoen per jaar? Of laten ze die soms presenteren door Jort Kelder en Tom Coronel... met stewardess in een voetbalstadion? Zo. U mag de hele wereld veroveren. Oké, okay, dat is best een dure hobby, die seminars, Kamer van Koophandel. Oké, maar goed dan, dan zit je nog steeds niet op 200 miljoen, toch? Dus wat doen ze nog meer? Vernieuwing, daar zijn ze heel erg mee bezig. De bestuursvoorzitter Claudia Zuiderwijk heeft veel oog voor de nieuwe generatie. Wat verlangt de nieuwe, moderne generatie ondernemers nu van zo'n eeuwenoud instituut... wat door Napoleon is gesticht, notabene? Nou, niet meer dat dus. Dus Napoleon zegt ze ook niet zoveel meer. Dus, en daar maken we wel onze dienstverlening anders op. Claudia is waarschijnlijk zo hard door het glazen plafond heen geknald... dat er wat dingen los zijn gaan zitten. Ik weet niet. Kunnen we nog even zien wat ze nou precies zei? Wat verlangt de nieuwe generatie van zo'n eeuwenoud instituut... wat door Napoleon gesticht is, notabene, niet meer dat dus? niet meer dat dus. De nieuwe generatie wil dat de Kamer van Koophandel... niet is opgericht door Napoleon. Ja, dat is onze eis. Ik wil hier best wel mijn gehaakte koffie, racefietsen, baardoliewinkel inschrijven... maar niet als jullie zijn opgericht door Napoleon. En gelukkig kan dat, want hierna zegt ze nog... daar maken we wel onze dienstverlening anders op. Oké, is chill. Zouden jullie dan even opgericht kunnen zijn... door iemand die ik wel ken of zo? Armin van Buren, Freek Vonk of zo? Oké, thanks. Oké,
ik kan me voorstellen dat het niet goedkoop is om wekelijk door iemand anders opgericht te zijn. Oké, dus vandaar deze. Dan hebben we nog de afdeling ondersteuning. Iedereen die hulp nodig heeft met zijn bedrijf kan hier terecht voor handige tips waar je zelf nooit aan zou denken. Bijvoorbeeld als je een bedrijfsnaam moet kiezen. Wek geen verkeerde indruk. Gebruik geen merknamen van anderen. Gebruik alleen tekens die zijn toegestaan. En voorkom verwarring met bestaande handelsnamen. Man, had ik dat maar geweten. Had ik dat maar geweten voor het openen van mijn biologische snackbar Swastikappel vastgoed. Dat is... What the fuck? Al die tijd, man. Nou ja. Nu weet ik het. Okay, voor al die activiteiten heeft de Kamer van Koophandel dus 200 miljoen euro per jaar nodig. Kijk, er is niks mis tegen seminars, wat ondersteuning, wat netwerkborrel. Dat is allemaal goed. Maar misbruik niet het handelsregister, onze gegevens, om het allemaal te betalen. Wie is er nou verantwoordelijk voor deze situatie? Dat is minister Kamp van Economische Zaken. Meneer Kamp, ik richt me tot u. Vindt u nou echt dat de Kamer van Koophandel als instantie, dus zowel de organisatie als geheel als de dienstverlening aan de ondernemers, dat die moet blijven bestaan? De Kamer van Koophandel als instantie, zowel de organisatie als geheel als ook de dienstverlening aan de ondernemers, die blijft zeker bestaan. Oké. Oké, Henk Kamp doet dus niks. Nou, de Tweede Kamer dan. Zo'n groot, raar instituut als de Kamer van Koophandel. Dat moet toch enorme discussies opleveren tussen alle partijen? Aan de orde is nu een wet. De wet op de Kamer van Koophandel. Er hebben zich 6 mensen ingeschreven. Oké. Als de politiek niet thuisgeeft, dan doen we het toch lekker zelf. Als wij nou met z'n allen die bedrijfsgegevens uit het handelsregister opkopen en dan een eigen lijst maken, helemaal gratis. Dat kan toch? Ik bedoel, wie houdt ons dan tegen? Minister Henk Kampdalf? We hebben heel lang over nagedacht. Kampdalf? Ja! Want vorige week, donderdag, heeft tovenaar Henk een nieuwe wet ingediend om zijn KVK-toko te beschermen. En als deze wet er doorheen komt, dan krijgt de Kamer van Koophandel auteursrecht op al onze bedrijfsgegevens. En er mag dus niemand anders die lijst nog publiceren. Dit moet stoppen. Dus dit is mijn voorstel. Het handelsregister wordt losgemaakt van de Kamer van Koophandel. Het wordt straks gratis toegankelijk. En ik wil een andere oprichter dan Napoleon. Dus dat is gewoon... Ik krijg trouwens ineens een heel goed idee voor een bedrijf. Maar waar kan je zoiets nou pitchen? Is er nou een plek waar ze dat nu nog ondersteunen? Even. Welkom bij de Kamer van Koophandel. U wordt doorverbonden naar een van onze medewerkers. Goedemiddag, wat kan ik voor u doen? Ja, goedemiddag, met Arjen. Ik heb een vraag, ik heb een idee voor een bedrijf. En ik vroeg me af of ik dat met iemand even kon checken. Het idee voor een bedrijf? Om een bedrijf te starten, bedoelt u? Ja. Maar gaat het dan om een specifiek... Gaat het om een product dat u ontwikkeld heeft? Of waar gaat het precies over? Het zit zo. Ik dacht, ik begin een soort hele grote database voor bedrijven. En waar je dan, als je je wil inschrijven, dan moet je geld betalen. Okay. En als je zeg maar als bedrijf daarin staat en je wil dan kijken, je wil bijvoorbeeld een printje van hoe je daarin staat, dan moet je ook weer geld betalen. En als je dan denkt, ik ga even met een ander bedrijf samenwerken en je wil dat checken, moet je ook weer geld betalen als je dat iets. Het mooiste zou zijn als dat dan verplicht is. Ja. Dus iedereen moet, alle bedrijven moeten dat doen. Als je denkt, ik wil niet meedoen met dat bedrijf van Arjen, dan dat kan niet, dat moet. En dan wil ik eigenlijk het liefst in elke grote plaats wil ik een soort best wel groot gebouw vlakbij een station of zo met heel veel kantoren waarvan iedereen als je er langs fietst denkt wat doen die lui daar? Ja, ik weet niet. Balies en zo. Dat betaal ik dan van het geld van die mensen die zich dus al verplicht hebben moeten inschrijven. Dus daar heb ik dan heel veel geld voor over. Maar ik heb nog net niet genoeg geld. Dus dan heb ik nog iets van 115 miljoen euro van de overheid nodig elk jaar. Ja. Is dat een beetje een goed plan, denkt u? Nou, moet u marktonderzoek doen om te zien of dat voor u rendabel is? Ja. Oké. Nou, interessant. Ja? Ik ga ermee aan de slag. Oké, succes. Oké, dank u wel. Tot ziens. Dag. Dag. Ja.